Arjimang, Lukumang, Nana Sasa Bayo Koromo, we wato wala malang. We spoke de Fabrom Tijarif ma maser na me baru odi. We baro di Noord gomit Zuid, Oost gomit West. We spoke de ma maser nang. We jiwan suito di en we karif ko arti de prins partori malek fo. Sabi, altijd mi jaso, mi one time brother. Brarot kono. Ja, maser gambo. Toch de bagap chai de prins par news lek say taki. Maar volgens mij being wat bardes van odi na trasei. Ala de sernamang de tana trakondre. We barde van odi. Unde jaso fuja de prespar news leksa masar gambo ba taki. En we aksunu fu harus tour ubani fu kosdon arki de toranso masar gambo. Aso atorde. We archi maluku ma archi vrouw luku vrouw. Want i mus karde umas man. Want i saptak umas man na le bana se nyande tang. Dati. Te wan nyawa shuti nye mus pot wan pis le bana se. Asade. En na den e fanga de eerste slagen. Van Libi. Ja. Ta economia Libi kon tarang of wansani. Na den e ga papa. Papa soutu kon diri. Papa oli kon diri. Da papa am sap foudo. Dati. En te dep chestouta mama yere want papa da woroko. Asasande. Je verstaan. Asasande. Zo. Dus de barodi. Maar fristera regering. Umusu ja. Ja. Umusu. Ja, maar tek abogrote aan. En een herstelplan. Want dat na moro prespar. Ja. Een herstelplan is aangenomen. 35 dat. Heel goed. Dat betekent dan alvast van de macharing. Ja. En het is aangenomen algemene stemmen. Ja. De man kiesie. Daar nog een boel tori. Nou, mooi tori. Je verstaan. Dus dat want taki. En a regering disi. Isabi. Moroi trowe doti netapu. A regering di sanga bana bona wang. Ja. Moroi trowe doti je mora gromoi. Hij kon fatu. Hij fatu. Met Hij die mooi nyang. Ja. Je verstaan. Isabi toch. En na bromtje jari na dat moest het hakonderen. Natuurlijk, allemaal je nodig toch? Alasma. Wie soort kleur je hebt? Ja, want dat je tu soort libisma no mo. Ja, takuru libisma ngabun libisma na trop soort rasayu. Dati. Je verstaan. Zo. Dat we gwe moro fara. Maar dat ko archa. Safa president taki. Dati. Me ko archa. Meneer voorzitter, het enige wat ik kan zeggen. Als we dat sterk Suriname huis willen gaan bouwen samen, meneer de voorzitter. En het fundament hebben we al gelegd. Met het mandaat van het volk. Dat roep ik op vanuit deze plaats. Gooit u maar met stenen op de regering. De regering heeft die stenen nodig. Om het prachtig huis Suriname te gaan bouwen. Meneer de voorzitter, op dat fundament. Meneer de voorzitter. Hoe meer stenen we krijgen, hoe sneller en groter dat huis gaat zijn. Meneer de voorzitter. We willen van dit land een prachtige Bromtjijari hebben, meneer de voorzitter. Een land met diversiteit, verscheidenheid en eenheid. Eenheid en verscheidenheid, zou meneer Oestadja zeggen. Maar die Bromtjijari is ons heilig. Was ope tata kamopo. Omuseti kondrebo. Meneer de voorzitter. We gaan die Bromtjijari bouwen. En uiteraard, als je een Bromtjijari wil laten groeien, meneer de voorzitter, ga je mes nodig hebben. Dus de man zei, vriend Dotti Gion, we gaan die Dotti gebruiken om die Bromtjijari verder te versterken. We hebben ze nodig. Het gaat die Bromtjijari versterken van ons, meneer de voorzitter. Meneer de voorzitter, ik ga afsluiten. En dit is een individuele vraag. Die elk van u, ook wij, zullen moeten beantwoorden, meneer de voorzitter. Wij hebben dit land geleend van onze kinderen en kleinkinderen, meneer de voorzitter. En we zullen dit land terug moeten geven aan onze kinderen en kleinkinderen. De vraag is, hoe willen we dat teruggeven aan die kinderen en kleinkinderen? Laat dat een vraag voor u zijn. Wij als regering, meneer de voorzitter, willen dat op een verantwoorde wijze doen met uw parlement. Door straks een land achter te laten. Waar iedereen die nu nog niet begrepen heeft, gaat begrijpen. Ja, na 5 jaar zijn we allemaal er beter van geworden. Dat dit land ontwikkeld is, waar iedereen nu gegarandeerd is van een betere toekomst, meneer de voorzitter. En dat is wat wij als regering een commitment met uw geacht college willen maken. En Surinaam samenleving beloven.
We gaan alles doen tot het uiterste. De anganetti woroko om te zorgen dat uw burger, volk van Suriname, het beter zal hebben en dat uw kinderen en kindskinderen beter zullen hebben, meneer voorzitter. Dank u wel, meneer voorzitter. Zo, doe je president. Maar onvoorzitter in Saranang, Anjons of Saranang Seipsa, Mia Watorif Taki. Isabi, de bidjes maar bij kot de odo te tranga jesip chinengere da presi. Ja. Isabi toch? Apcha takru maniri. Da nana, e pichi takiere, kerbashi taki. Sapsa kerbashi toch? Misabia. Kerbas bong, Ja, nou misabi. deres bong. Ja. Je verstang. Kerbas taki, takru siji me deresi. Maar takru maniri, mine deresi, ayu tantang so. Ja. Dat want dat de onverbeterlijk. Ja. En abisma leti. Ja! Abisma leti. Jere ja, so computer no be dat en dat. Maar desma ba wasane tak mofo. E si fos ai. Ja, ja. Juist. Je verstang. Isabi toch? Want dat jere ja, a oppositie met name NDP, de maat die stem eens of tegen. Nee. De man stem strip. De onthouden. Ja. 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 Dus ja. de man doe lek de no de dape. Lek de no so e broedu. Ja. Ja. Je verstang. Dus dat want dat even go boom. Maar dat sanat masargabo, dat me vindt eigenaardig toch? Mi potju dape, a volk potju dape. Juist. Dan me vind dat ik eigenlijk in hem gedwaald hoor dat hij stem voor of tegen. Ja toch? Maar want zij doen nu, als hij je bent op de loer toch? Ja. Dan zijn go boem, dan denk ik, maar wie betekent toch als hij nice toch? Ja. En ik vind dat als slecht. En daarom ik me no stem. Juist toch? Dat oude lagistering. Nee, tegen jong. Je verstand. Zo, de verstand aki. En, maar een mooi one factor disi. Luku te wan smam chief garani. Anga respecti. Ja. Ja bif jeng. Ananga taranga ye te kera. Nee. Na jismaiji ye. Ja. Do archi fasmaiji president. Zo een beetje. Maar sara bofa. Oké. Faiji president a garani. Oké. Mag lid Bouwfout woord? Ja, voorzitter, dank. Voorzitter, mag ik eerlijk zijn met de president? Voorzitter, mag ik eerlijk zijn met de president? Voorzitter, U gaat uw best doen om een keertje eerlijk te zijn. voorzitter. Ik ga ervan uit dat u eerlijk hier uw bijdrage Goed levert. zo, dus dat is een andere benadering. Dat weet u van mij. En ik reken ook erop dat dat ook zo is bij u, voorzitter. Maar voorzitter, eerlijk naar de president. President, ik denk dat uw oproep niet aan dovenmans oor is gezegd, voorzitter. Ik geloof dat dit een van uw bijdragen hier is in het Huis van het Volk. Dat aan volksvertegenwoordigers wel een boodschap geeft. En ik ben echt blij dat u dat hebt gebracht, want hier vecht ik heb het vaker gebracht daar. Waar leidt het naartoe? Alleen denk ik, ja, we zijn nu wel 12 maanden verder. Deze houden, ik nodig u uit. De president heeft met geen enkel woord en geen enkel keer het begrip vorige regering gebruikt. Geen verwijt, gewoon als president gezegd, hier staan we. Dit zijn nu onze uitdagingen. En hier moeten we samen voortgaan. En dat is wat we nodig hebben. We hadden het natuurlijk heel graag eerder gewild. Dan was het begrip en de ondersteuning daar ook veel beter. Maar ik ben blij, president, dat op dit kruispunt dat wel van u als vader des vaderlands naar buiten. Zo, dat doe je masara bofa. Faji president masara Chandrika Persat Santoki. A granit, so buso, a jaja president fa kondere. Ja, maar je moest je maar zeggen. Trafas no de. Nee, maar er was een man dat nou president, nou een hoofdletter. Hoofdletter. Hoofdletter president. Isap sana sana. Heeft zijn hamassie. Isap sana Hey. sana. Fa president. Alla biji vergadering hadden. En hij legt verantwoording af. Natuurlijk. Amane dok. Maar dat me leg je uit aan ons nou president. Dus Ja. tegen Karama Santoki, dem tak president Santoki. Ja. Is dat weer toch? Zo. Dat je verstand. En de bijisma be takwan tortu. Dat naf desma de abiesi. Ja. Dan mek de archi. Taki liefo uko. Saptak be de wan biji boy fu sernang. Ja. En aman obe sing de poku fen zomaar. Nee. Alla de poku fen bouwen betekenis. Ja. Isabi tok dat ko archi liefo uko.
senina boya no anigo. Boy senina boya no anigo. Gutuluku mi senina boya no anigo. Janja moro bedre mi se vigo. Sena boya no anigo. Sena boya no anigo. Sena boya no anigo. Janja moro bedre mi se vigo. Konde luku mi senina boya no anigo. Woy mi senina boya no anigo. Luku no mo mi senina yonga no anigo. Mai samoro bede mi se vige. Mi sena boya no anigo. Mi sena boya no anigo. Mi sena boya no anigo. Canta mora bede mi se vigo. Senina boya no anigo. Woy senina guda no anigo. Tite no mo mi senini boya no anigo. Yanja moro bedre mi se vive. Mi sena boya no anigo. Mi sena boya no anigo. Mi sena boya no anigo. Yanja moro bedre mi se vive. Istele. No hetra sotleri. Dem chip diste. Ne wango te sende namoro bedre mi srefko. What diste? No one trasot lerde, trasot pak chi an. Eso meshen. Abiti nachino demoro. Abiti tichino demoro in takanade. Tade style. Ha ha. Zo, dat doe je really voor je. Sobu so na biji tichi no de moro. Anori jer no na takim takanga de. Dat natori. Dat hoor zit Ja. Je verstand. Zo, dat je verstand taki. De sanseep sang. Dus je begrijpt taki. Maar wasan mi wan actie brother. Want bijna mi aka bijna mi stotter. Ja, no? Mijn Jere ja. Archie bom Hey. no actie wansani. A kondre disi. Ja. Anof manga YouTube. Nee. Suma ben. Hier no. Uno na bijuang toch? Uno na bijuang, dat betekent in Wuroko de chuang. De Grand De Ching. chuang zei kan Anga de baka. Afop Ching. Ja, allemaal de zei kan Kabaka. baka. Sasa ne Wuroko. Dus eigenlijk im set fondatie die ding. Alekti, faida. Jabi osso toch? Ja. Jabi chin toch? Ja. Jabi gram chin toch? Ja. Dus iset alasanik bewantino de moro. Dat chin vete kabra. Ja. En sasa ne moro fara. Dus de familie is nou een sterke familie. Sasa ne Wuroko. Sasa ne worko. Sasa ne Wuroko. Dus une boroko sani. Nee toch? Nee. Dus dat je begrijpt dat je akondere disi. Je no kan tieren leki weg van de minste weerstand. Nee, Dus if je sapt dat je ja wansani, je sabi toch, en je sapt dat dem chifi tamara kan go worko in een bedrijf dat je. Ja. Dat je seren. Nee toch? Van je seren. Nee toch? Leg me. Fai kan zeggen bedrijf dat dan. Ik begrijp je een tegendeel. Een bedrijf dat je stabiel, ama tranga, ama mek winst, waardoor de chief de kleinkinderen kan go roko dat ook toe en de chare go monofara. Ja toch? Ja toch? Sasa ne roko. Zo, dat is minanga yu etak ja. De archisa president etaki. Ja. Voorzitter. Soms hoor ik hier in het parlement personen opmerkingen maken, geachte leden opmerkingen maken, meneer voorzitter. Ja, maar die levert negatieve kritiek. Die valt die aan. Die valt de president aan. Hier hoor je, daarbuiten hoor je. Meneer voorzitter, het enige wat ik kan zeggen. Als we dat sterk Suriname huis willen gaan bouwen samen, meneer voorzitter. En het fundament hebben we al gelegd. Met het mandaat van het volk. Dat roep ik op vanuit deze plaats. Gooit u maar met stenen op de regering. De regering heeft die stenen nodig. Om het
prachtig huis Suriname te gaan bouwen, meneer de voorzitter, op dat fundament. Meneer de voorzitter, hoe meer stenen we krijgen, hoe sneller en groter dat huis gaat zijn, meneer de voorzitter. Meneer de voorzitter, we willen van dit land een prachtige Bromtjijari hebben, meneer de voorzitter. Een land met diversiteit, verscheidenheid en eenheid. Eenheid en verscheidenheid zou meneer Moestaja zeggen. Maar die Bromtjijari is ons heilig. Was ope tata kamopo omuseti kondrebo. Meneer voorzitter, we gaan die Bromtjijari bouwen. En uiteraard, als je Bromtjijari wil laten groeien, meneer de voorzitter, ga je mes nodig hebben. Dus de man zei, vriend Dotti Uno. We gaan die Dotti gebruiken om die Bromtjijari verder te versterken. We hebben ze nodig. Het gaat die Bromtjijari versterken van ons, meneer de voorzitter. Meneer de voorzitter, ik ga afsluiten. En dit is een individuele vraag die elk van u, en ook wij, zullen moeten beantwoorden, meneer de voorzitter. Wij hebben dit land geleend van onze kinderen en kleinkinderen, meneer de voorzitter. En we zullen dit land terug moeten geven aan onze kinderen en kleinkinderen. De vraag is, hoe willen we dat teruggeven aan die kinderen en kleinkinderen? Laat dat een vraag voor u zijn, hoe dit het wil doen. Wij als regering, meneer de voorzitter, willen dat op een verantwoorde wijze doen met uw parlement. Door straks een land achter te laten. Waar iedereen die nu nog niet begrepen heeft, gaat begrijpen. Ja, na 5 jaar zijn we allemaal er beter van geworden. Dat dit land ontwikkeld is, waar iedereen nu gegarandeerd is van een betere toekomst, meneer de voorzitter. En dat is wat wij als regering een commitment met uw geacht college willen maken. En Suriname samenleving beloven. We gaan alles doen tot het uiterste. De anganetti woroko om te zorgen dat uw burger, volk van Suriname het beter zal hebben en dat uw kinderen en kindskinderen beter zullen hebben, meneer voorzitter. Dus na sem sanito, you know kan abi wan patu Ja. anga oli, die saptaki akan jimoro, i kan genereren. Ja. Want if mi serenji, bijvoorbeeld, Ja. mi abu wan patanga oli, dan sera oli ji. De jima money toch. Ja. Dat samodu anga money. Je scattering. Mi scatteren dat scattering. badam is don baka da me luku. Nee, ja, een probleem. En dat nog kan. Nee. Isabi toch. Want luku zou moest doen. In een kondre die en na dat haar regering die ze doen. Isap fossi bruine bona te sonde Benjamin toch. Dat is een beter. Ja, Dat moet je bruine bona er nga niet voorrang als zout met die. Ja. Je verstaan. Ja. Maar a fossi blik bruine bona no bede. Des maar bet ak bro bonchi. Ja. Isabi toch. Ja. Dus dat je begrijpt dat dan shatara brekting. Ja. Dat is mijn barje tak heb ching. Teka saka da panga bruine bona pota watara. Maar dan tapak krofaya. Faya we potera. Ja, nee, maar fossi boring. Ja. Archie bong. De pota water dus Ja. satra satra dat heer bagana. De kon Anga sapu. satra heer neti. Ja. Da watera. Dus dat want dat je safa pesi. sapping, ai. En als zo'n safa pesi jidep ching. Dat zo'n de teo bori. Dat apesi net het lang afsafu. Dat die. En dat na voorsprong doen je den gram ching. Ja. Anga de afop. Oké. De me grabatore. I begrijp Me het grabatore. hoor. Mooi zo. Dus dat je verstand, want a foru ook toen me tak over a foru de la prasi. Angri no kachiri de chisen chiri. No man. Dat fa je niks. Am ji exi fuden go boroko pransun fa jari kalayanga sani. Ja. En a som go omanga oli funu tok. A oli diwabi ina bodem. En a na oli wan, ala de bodem scatter. Ja. Want die sabi wan yarteng, de man be wan sersan funu.
Misa bete. Mas makaka futu. Misa bete. Daar nog godoro. Nee. Maar een ex-president bij waarschuw over Bakkersgeberg. Ja. Zij is op factor dat. Ja, want dat boseer ook toe toch? Ja. Dat me begrijp dat boseer toe. Maar dan mag tak hier no als een serie. Ja, ook toe. Hier no. Ook toe, hier no. Staatsolie toe toch? Ja. Dus dat met je ook toe kom. Weg van de minste weerstand. Dus dat want ik in een go broko jede, Nee. in een pot deskundige woroko, Ja. voor zet sani dat de afop tjanga den gram chika fentamara, maar je praxeer you want dat bij je ego west. Natuurlijk, maar president die Nee. je tak nee, unu, alwel, maar je tak continu tak hier no. Alla sansa de onder a grond, Ja. toch? Ja. Na gado juneng, na Ja. unu, dus organiseren man, die de kleinkinderen voelen. En dan moet Sabi ik toch? zet akondere jidep ching. Dat ook toe. Want aan een wabeng, aan of uno. Nee. We kunnen geen egoïsten zijn, aan Nee, kan. nee, kan niet. God forbid. Nee, Kabatuba kan. a. Kan. De man tak boba fu mama tum si biji wa chiri. Dus dat die. Koning. Dus dat die. Isabi toch? Ja. Dus a foru de la prasi na sasa ba yokromo we wato me beju no uno na ke chira nga tichi. Nee. Isabi toch? Nee. Ulibe me kaji exi dat de borokop ching anga de sandati. Da Ja. prasi e furu. Dat die. Anga furu wan misaba fosteng asabe de. Ja. Dat zo'n de mate dat is mij itip chikaru no so alisi. Ja. Ti. Ja. Dat is mij dat die kan chiri. Ja. Want dat met pransong. Dus dat die. Ja, verstaan. Misa wat hoor, misa wat hoor het. Want de man bij a bron, a oliebron no sa bauxit no sa go to. Na otama wana mijn ontkenning. Ja. Dat ote de chief we fen waroko. Ino feni. En maar je bepaalt. As an teina bodem Ja, dape. ja, Dat je wakai lanter van te. Nee. Ano kan Nee, toch? aan de kant. Nee. Kan niet, helemaal niet. Dat dan kan schrijven. Zo. Ik raad het ook maar zeggen. Maar nou we die binnen wat moeilijk ding. Ja man, COVID no. Ja man. COVID no, COVID. Asanati moest leg afvallig uit. Ja. Want we zien in een COVID ook toe, dat bepaalde mannen wango teke. Wij vinden dat dat jong. Jere jaso. Bepaalde mannen wango teke. Mi etak wansani. Inom vredef COVID. Nee, In voorzichtig. dat is zo. Dat toesot sanjara. Ja. Voorzichtig nanga vrede. Ja, Want if je vrede kan doen, want don sani. dat is. Maar if je voorzichtig de sap sa je doet. Ja, Je verstand toch? Zo. A torfa COVID sani. Mi feni taki jere ja. Efu wan siti konde na her goron tapu. ja, I want temi taki dan de sabi man di masara gado di kennis. ja. Voor ontwikkel sani. Voor jep libisma. Da is a te jere no. Wan man be sing wan sinye. Suma sa fen boom do tacha no wan boom. Dus dat die. Dus dat die, maar zeg ik Dus daarom stel je vraag dat die, omdat, ik zei dat hier no, een vaccin de gratis. Voor soso. Soso, in een pijping. En dan maakt het bescherming, een jeppie. En- Zoveel procent, te als ik kom, dat aan mijn jeppie. Zo. Dat toch inego. Maar jere ja. Boy dat hij bescherm you. You op je beurt, je beschermt trouwens ook toe. Dat die. Want mina starati alasma di misa bung en me e Je mooi na takangai, ngai. je takangai. Me takangai, me motiveer you. Ja. Dat go teka spoit. Ja. Wat kan als hij nog zuurder maken? Dus dat die. Dus je want tegen me taki no go teka prek, dat je tan wakta siti meka committee. Want ongolo nog dagale ka leara. Maar je tak aan het man zeggen. Maar misa een paar smara, zeker 3 sma misabi. Ja, Als man siki, ja. das man go do next, alongo teka spoiti. Ako moro siki dam ho tak yere no. Na ko you go teka spoiti lati. Iya toch? Je begrijpt toch? I go teka spoiti lati. As spoiti ano go teki da yo kom betre. Ja, ba siki ba toch? Iya, want jere ja so braret. O me presi. Ja. Alasani de mij mek moeite. Organisatie, Ja. bedrijf, Ja. sami sabi, de mij organiseert taki workomang nanga gezinsleden Ja. kan gewoon teka spoiti. Maar if na ogri iwan temi tang na genocide de ma wan plik de ma wan tira das me na konere ja. Dus dat In niet, kono taki na konere in grond taf. Dus dat die. Jij ziet dat je hebt zo'n boerenregering. Ja. Een regering is zorgen dat je aan mij gewoon naar de congres aan je communie. Ja, In dat geval is Nederland. ja, Nederland is die UNO.
Om men dusun, 100 dusun. Jepi. JP dosis voor de dressie. Ja. Dat je die eigenlijk e-mail die aan alleen de tisa spoiti, de zeker. Ja. Dat je no, je de bescherm en je familie de massa die om je heen. En ik zei dat hier. Want jere ja zo. Inom anga situatie disi. Wala mala musko prek. Zijn de metaken. You ne tata op een eiland. Dus dat die. Isabi. Dus dat die. In ne tata op een eiland tak you wang etang. Je mok sanga sma. Ja. Je moyanga sma. Ja. Dat if de isap zo ma te jimi. Nou, Me luku te 2023. pusang. Mi serf no sa pamank Je dat die pusang. Mi no sa pamank Ai, mota pusang. na wetenschap dat. Pusang, die pusang. Want smau dede, wala malau dede. Oh ja, dat is wotang. We sa a Bijbel taki. Hey, Masar gado meken grond tapu. En dan ik ba nooit. dus dat die. Nooit ik ba. Dus was van mijn chareko. Dus de man die negoteki, Ja. dus ik denk 2023 no, Ja. dat de wotang na kondre. In een wereld, want allemaal dede. Dat mi aksama Ai. tak dus dat you wo ten grond tapu. Ai, Mi wa. tak da fayo do. Dat me vraagt mezelf af. Want in begreep taki, Bijbel schreef de aarde was woest en wild. Ja. Je verstaat. Dus dat die. Dat luku pete udoro no. Dat Ja. no den computer tijd per God forbid met de man kabanga komt. Dus dat die. Maar ja, maar zeg ik aan bom. Akel. Maar ik doen dat wel. Want vrouw de naam bakatu. Ook toe. Meneer tijd en mevrouw tijd. Ja, en een vrouw tegen, dem dwing. In een trafas. In een non trafasi. Zo. We archi man luku man. We taki grand tani dat we bij archi en luku. En nyungsuf srana seipsa. Dus u hoop taki. U archi en u tek desani. Poti nu ede. Go beredenering. No Ja. make sma konji fake nyungsu. Pas op voor negatieve insluipers. En me barodi. Maar fos mi gwe. Nanga ting. A herstelplan teki. Dat Yusuf musko herstel na Yusuf also. So buso trushani na grong. Pranuasani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dat je shitaki, je nape kwan jaja sarna umano so wan jaja sarna man. En mine na masar degneti. Gambo. Ja, Mazargambo. Mazargambo takengba, trushu ani goina grong. Prano asani, gruntu, de nyameng, gosontu, de tang gosontu. Want nono kofet de, alla gruntu, watra, alla de to dat i nyang en dringi, de tang gosontu. Te wantra lis baga. Dat deneng. Get up, stand up.